IJsendijke is de slag om IJsendijke nagespeeld. Want prins Maurits heeft in 1604 IJsendijke veroverd op de Spanjaarden. IJsendijke was toen een zware vesting. En ter ere van prins Maurits wordt zijn standbeeld onthuld. Het heeft uiteraard met het beeld dat straks onthuld wordt te maken. De Metzers is een Zeeuw van geboorte, Hulst, woonachtig in Zoutelanden en is ontwerper van het thans te onthullen beeld. Naast het beeld behoeft de heer Metzers ook de schilderkunst. Dit deel van Zeeland is hem dus niet onbekend. Daar staat de heer Alexander Verkamer van de bestendige deputaat van de provincie. Het van L. gedeputeerd. Al die jaren goed gebleven. Gezamenlijk een cultuurtoeristisch parcours dat het vestingbouw in het streekmuseum van IJsendijke en het voor liefdesdoel van bijna 600.000 euro worden binnengehaald. Ik ben ervan overtuigd dat dat ook in de toestelbeeld, het is trouwens niet meer voor u meneer Metzers, Vlaming, maar u leeft en werkt hier langs deze kant van mij. Bedanken voor de eer die ik heb gehad in het vertrouwen om dit te mogen maken. Ik ben een Zeeuws-Vlaming, al kom ik dan uit het oostelijk deel en woon ik momenteel op Algeren. Ik was heel blij dat ik dit hier mocht doen. Het was typisch dat ik deze opdracht kreeg, omdat ik als beeldend kunstenaar heel erg hou van, dat durf je soms niet hardop zeggen, geschiedenis en vooral krijgshistorie. Grandioos beeld geworden van een indrukwekkende Maurits. We zijn daar verschrikkelijk dankbaar voor. Het is voor alle IJsendijkenaren, zonder geen uitzondering. We hebben ervan genoten en we zullen ervan blijven genieten. En vele mensen die hier in IJsendijke als toerist of hoe dan ook komen, zullen zeggen ja op die markt van IJsendijke. Aan de ene kant heb je het streekmuseum, maar aan de andere kant daar heb je het schitterende beeld van Maurits, schakend en wel. We zijn daar ontzettend dankbaar voor en ik kan je zeggen dat wij je graag benoemen tot IJsendijkenaar voor het leven.
Van deze smadelijke Spanjaarden. Breng de kapitein bij mij. Overal zo hè, van alle goeie. Hé, dat is al een jacht en kooi. Klein is, doch dapper. Waar jij maar hard gevochten om IJzerdijken te bevrijden. Dat hij zich overgeeft. En zich voegt bij prins Maurits en zijn leger. Zodat hij voor de zaak van de Vereniging. Vindt u het wel strijden? Nee. Zou dit hè? Nee. Kapitein van Rijn, u heeft een kranig en dapper leven. Ze hebben goed en hard gevochten. Ik moet u mijn complimenten overbrengen. Ik zie nu wel in dat de zaak voor de Spaanse kroon is verloren en dat de Verenigde Provincie uiteindelijk de zege zullen behalen. Kapitein, gaat u terug in het gelid alstublieft. Allemaal achteruit, jongens. Moeten straffen. Nog lekkerder? Ja, maar toch. Is dat nog lekkerder? Nee, ik ga niks voor niks. Is dit dan lekker? Wat is dat? Slaolie. Mark Tensis brengt de borrel naar voren voor de verbroedering. We drinken op de gezondheid van iedereen. En laat het toch maar vrede zijn. Ik zou zeggen, zoek een mooie, blonde, schone IJzerdijks uit. Mijn vlag gaat uit het harnas voor een plaatselijke schoonheid. Van mijn vlag gaat uit het harnas voor een plaatselijke schoonheid. Elkaar helaas niet meer gekend hebben, ondanks zij loszoeken, elkaar helaas niet meer gekend. En daarom, beste mensen, loopt nog steeds de route van de Maagd Gent hier ten einde. Maurits kijkt nog steeds uit, waar is de Maagd van Gent gebleven? En nog niet zo mijn vader en de wilde water. Bravo!